Ja. Hello, Jala. Sorry. Ja dan, Sylvia, luister ookie. Die baba slaap. Nee, Marina, wat een klaskind is die wat na een slaap als mens hier komt. Die type baba wat 'n week ouer kind is. Nou, Maar jy, né? So. En daar daarom iets van die dorp oorgebleven, je schoongemaakt. wat? Jij bedoelt die paar goedjes aangezien ze me niks, man. Hoor je zelf welkom ook zeggen over jong. Als ik die type geld in mijn rekening ga wat jij nou hebt, zou daar even niks geweest zijn. Zagen ze een paar kleine geschenkjes. Geschenk. Hoor je wat jou daar zit? Niemand zei niet, maar ik kan eraan terug, je ziet het wel, hè, niet? Als het voor mij... Mijn vriend, man. Wie denkt het geweest, daar zal komen, Sylvia. Wat jij voor mij gaan appreciation wijs. Om dankje te zijn voor wat ik veel betekent. Wow. Dat is je alles jonen niet, Sari. Dat is je alles jonen niet. Ja, als wij... Als goede keer mee, want ik was alweer op die aan. Ja. Wacht, ik zin waar, zei ene keer. Wat is dat? Die ene is van jou. Ai, baie dankie. Is het al? Hoe bedoel jij? Nee, ik vraag met mijn vriend en ik wil veel bij je moeite geven. Misschien dan nog een pakje van mij. Dan kan je zo maar ook klaar geven. Nee, dat is helemaal niks, maar dat is laat die moeite niet meer rijden, Die ene is van jou, met skattenbol. Ai, dankie aan Sylvia. Ik heb gehoord van die hundreds of thousands, maar ik heb nog niet even geschenkt vandaag. You welcome. Ik wou niet eindelijk die van een mail, wat zo s'nachts getribbie van een gouden baba gekomen. Ik zeg maar niks, want ik is een huisbaas en ik moet ook even shut up. Gepraat van... Is dat... Het is voor die babetje. Oh my god, dankie aan Sylvia. Alle plezier, man. Als niks te maar niks. Dat is bij je mooi. Ja. Sylvia, Ja, met vrienden horen. wat is dat toen nodig? Hoe bedoel je nou, Sari? Wat heb je nog weer gemaakt? Loop een geschenk koopje voor een baba. Hij nee, Sari, dat moest daarom doen. Niks is een kleine kindje, hij. Een kleine kindje. Wou niet eens kennen, maar je hebt een koop geschenken voor mij. Ik ken de pa. Zij zelf zegt dan nou, Sari. Die babetje is net een week oud. Ik waar niet was met hoe lang die kind oud is. Daar kan de pa wat kan voor haar geschenken kopen. Ik heb niemand van mij geschenken kopen. Doe maar met jou, man. Next time kom ik weer met jou. Geef me kop. Ja. Dank je, man. Kijk eens, waar ik ook weer gaan, man. Ik heb een baie belangrijke afspraak. Hé, waar? Businesswoman. Wat de afspraak is zo belangrijk? Hoe je bij de harensalon onder in die pad? Die harensalon, wat gaan jij maken? Hoe bedoelt je, we gaan maken? Best gaan maken met zo'n haren? Nee, dat is ook vraag wat ik in elkaar. Want ik weet harensalons waar je je haren gaan mooi maken. En ons auto weet, jij moet je zeggen dat ik ook niet. Speak voor jezelf, vriendora. Maar ja, het omtrent linkt aangezien die paar maanden wat praat jij. Wat is het? Mijn vader ik is bijblijven voor jou, man. Weet je, wonderwerken gebeuren. Ik zei het nou, dat zeg ik voor Marina. En die leven. Jij kan zelf bepalen waar je wil wezen en where you want to going. En als je het mooi rekent, dan zal het nog bij je mooi. You know. Dan zeker hij 3 jaar bij elkaar gaan krap. Dat die vrouw van de salon is kan raakvat. Je stinkerskindje in wacht. Hallo jullie, zoals hier van de Karoo. Dank je dat jullie hier de video gekeken hebben. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.